Dit is Studio Vlaanderen, de politieke podcast van de N-VA met Joost Houtman. Welkom bij de eerste aflevering van Studio Vlaanderen. Joost mag weten wat deze aflevering allemaal in petto heeft. En dat treft, want mijn naam is Joost Houtman. In de expertenbabbel hebben we Koen Daniels en Ben Weits op bezoek. En dan weet u dat het over onderwijs gaat. In Terlanterzee en in de lucht trekken we naar het mooie Diepenbeek. Maar eerst dompelen we ons volledig onder in de energiecrisis. In het eerste item op de agenda. In deze rubriek op de agenda blikken zowel terug als vooruit naar de politieke agenda. Dat doen we met federaal parlementslid Bert Wollans, energiespecialist van N-VA. Welkom Bert. Dank u wel. Als we terugkijken naar de agenda van de afgelopen dagen, ja, wat was jouw moment? Het mag eventjes helemaal niks met politiek te maken hebben. Ik ben afgelopen week eens goed gaan eten met mijn verloofde. Een uitgebreid ontbijtbuffetje bij een Lierse handelaar. En dat heeft echt deugd gedaan. Dus, ja, ik zie het. Ik hoor verloofde. Dat betekent dat er een trouwfeest in de lucht hangt. Er zijn plannen, maar dat is werk voor 2023. Oké. Bij deze al vanuit de proficiat. Ik introduceerde u als de energiespecialist. Ja, hoe word je zoiets? Je wordt niet geboren als energiespecialist. Nee, dat is inderdaad zo. Maar ik ben destijds op het kabinet van Geert Bourgeois gestart als raadgever voor milieu en energie. En eigenlijk sindsdien heb ik elke keer het energiethema met me meegenomen en blijven volgen. En dat maakt dat ik nu ongeveer een goede 17 jaar met dat thema bezig ben. En ja, dan piek je wel links of rechts. Ja, je hebt er zeker metier opgebouwd. Ja, dat is inderdaad zo. Ja. Iedereen moet een beetje energiespecialist worden, heb ik de indruk. Zeker als je een premier hebt die zegt van er komen 5 à 10 heel moeilijke winters aan. Ja, een mens zou wat minder slecht slapen. Slaapt u nog goed? Ik maak mij daar toch wel heel veel zorgen over, want ja, die energieprijzen zijn zeer extreem. De gevolgen voor onze burgers en onze bedrijven zijn enorm. En ja, dus iedereen is nu wel goed aan het kijken van wat kan ik op dit moment doen om bijvoorbeeld mijn verbruik te gaan verminderen. Ik doe dat zelf ook voor een stuk. Ik ben er ook al iets langer mee bezig, maar ja, als je er dag in dag uit... Al aankomen misschien. Als je dag in dag uit met de energie bezig bent, ja, dan kijk je daar al wel eens naar. Maar ik denk wel dat het nu aan de orde is dat iedereen toch wel goed kijkt van ja, wat kan ik hier doen om ervoor te zorgen dat die extreme facturen dat die mij niet of minder raken dan als ik niks doe. Ja, je hebt het over extreme facturen. Als je nu de man in de straat zou vragen waarom is die factuur zo extreem? Ik denk dat heel veel mensen over de oorlog in Oekraïne gaan beginnen, hè, als verklaring. Maar de verklaring is veel ingewikkelder, vrees ik. Het is wel wat complexer, omdat natuurlijk Europa er alles heeft aan gedaan om zichzelf afhankelijk te maken van één aanbieder van gas, namelijk van Russisch gas. Ja, en op het moment dat er daar dan iets gebeurt, dan heb je niks meer om naartoe te vluchten en moet je alles van nul beginnen opbouwen. Europa heeft eigenlijk niet meer geïnvesteerd in ervoor te zorgen dat we die bevoorradingszekerheid op vlak van gas, dat we die op een voldoende manier konden organiseren. Want er zijn natuurlijk regio's in deze wereld die veel minder een probleem hebben. Kijk naar de Verenigde Staten, kijk naar Canada, daar is de gasprijs weliswaar gestegen. Maar ja, voor die gasprijs tekent volgens mij half Vlaanderen vandaag, als je dat kan gaan doen. Dus we hebben het voor een stuk ook wel zelf wat gezocht. Ja, maar die energieprijs die zit eigenlijk op een heel ingewikkelde manier in elkaar. Ik krijg het zelf niet uitgelegd, maar u misschien wel. Ja. Dat gaat vooral over de elektriciteitsprijs. In die zin dat we een systeem hebben en dat heet de marginale kostenprijs. Heerlijk ingewikkeld. Dat wil eigenlijk zeggen dat men probeert om een bepaald vermogen, hoeveel dat we met z'n allen samen uit de kabel halen, men probeert dat te genereren telkens met de goedkoopste bronnen eerst. En men begint dus met die eerste bronnen en daar voegt men telkens duurdere bronnen aan toe om een bepaald vermogen dan te kunnen bereiken. En dat is bij ons altijd de gascentrale die als laatste komt. Maar de prijsvorming zit zodanig in elkaar dat het de prijs van die laatste centrale is die bepalend is voor al die anderen. En wat maakt dat een soort domino-effect. Een soort domino-effect waar dat zij zeer lage kosten hebben, maar wel dezelfde inkomsten zullen krijgen als diegenen die produceren met gascentrales. Ja, er zijn er die slapend rijk worden dan. Er zijn er natuurlijk die door
de crisis hun kosten amper hebben zien bewegen, maar hun inkomsten kunnen wel spectaculair toenemen doordat zij aan die hogere prijzen kunnen verkopen. Dus dat is toch absoluut een uitdaging. En is dat systeem niet veranderbaar? Of is dat in steen gebeiteld? Op zich niet. Daar kan over gesproken worden om een ander systeem te maken, maar het blijkt allemaal niet zo evident te zijn om dat op zeer korte termijn te doen en ook om te kijken wat de gevolgen daarvan zijn. Mm-hmm. Want eigenlijk is dit systeem geïntroduceerd om producenten te dwingen om eerst die goedkoopste bronnen van energie te gebruiken, ja, om op die manier de elektriciteit te gaan produceren. We hebben er ooit wel bij gevaren natuurlijk. We hebben er ooit wel bij gevaren, mm-hmm. We hebben daar zeer lage prijzen mee gehad. En vroeger hadden we een ander systeem, maar dat had als nadeel dat iedereen ongeveer dezelfde rendementen kreeg. En dus of je koos voor een dure energiebron of een goedkope energiebron, dat maakte voor die producent niet uit. Want ja, in een kost-plus systeem verdient hij nog altijd evenveel. En dan dreig je natuurlijk ook een shift te krijgen naar duurdere vormen van energie. En dat wil je ook niet. Maar wat we nu meemaken is uiteraard ook geen goede zaak. En dus er zal moeten naar gesleuteld worden. Hoe of wat, dat is het grote debat. Ja, je bent federaal parlementslid. Je zit dus in de oppositie. Duty of the opposition to oppose. Ja, wat vind jij het grootste pijnpunt van de federaal energiebeleid? Ik vermoed dat je het dan over de verlenging van de kerncentrales. Ja, zeker. Omdat men daar... is men de regering gestart met te zeggen alle kerncentrales moeten dicht. Mm-hmm. En het is pas een paar maanden geleden dat men heeft gezegd van oei, misschien was dat niet het beste idee en we gaan toch een aantal kerncentrales terug open houden voor de toekomst dan. Ja, maar men is veel te laat gekomen, men veel tijd verloren en dat wil zeggen dat we dat aan het eind van de rit gaan betalen. In die zin, het zal wellicht een hele tijd duren voordat die kerncentrales die in 2025 sluiten, nadien opnieuw elektriciteit kunnen gaan produceren. Dus men heeft zich daar echt gericht op gascentrales, daar gaan we nu naar kijken. Maar iedereen beseft toch vandaag, en vroeger eigenlijk ook al een stuk, dat investeren in gascentrales die werken met duur fossiel gas, ja, dat ons ook in de problemen brengt op het moment dat er daar iets misloopt. Ja, er is ook sprake van een sociaal tarief. Hoe kijk jij daarnaar? Zit dat goed in elkaar? Het punt van dat sociaal tarief is natuurlijk, de regering heeft dat uitgebreid, maar zelfs na de uitbreiding gaat dat maar over 18% van de bevolking dat daar recht op heeft. Mm-hmm. Degenen die daarboven zitten, die meer verdienen dan wat je op sociaal tarief zou kunnen recht hebben, ja, die betalen eigenlijk vandaag de prijs van die crisis. Want die zijn veel en veel slechter af. Je zit zelfs in de situatie dat die mensen die sociaal tarief hebben, die zijn op vlak van koopkracht vandaag beter af dan voor de crisis. Ja. En dat wordt ergens betaald natuurlijk. En dan zie je dat die andere mensen daar het slachtoffer van zijn. Het komt ook massaal uit de begroting, die centen voor sociaal tarief. En dat zal vooral betaald worden door diegenen die een job hebben. En dat zijn natuurlijk diegenen die er nu geen gebruik van kunnen maken. Ja, en tegelijkertijd spelen dan ook de emissierechten. Hoe zit dat juist in elkaar? Het is zo dat als je CO2 uitstoot, grote installaties, die moeten daarvoor CO2-emissierechten kopen. Er is een beperkt aantal rechten om ervoor te zorgen dat natuurlijk de totale uitstoot naar beneden gaat. En dus op die manier moeten zij een recht hebben om dat te kunnen uitstoten. Het probleem is alleen dat Europa in de afgelopen jaren er alles heeft aan gedaan om de prijs daarvan omhoog te krijgen, om zo mensen te stimuleren om verstandige keuzes te maken als ze bijvoorbeeld gas of steenkool gaan gebruiken. Vandaag zitten we in een situatie dat door de zeer sterk gestegen gasprijzen denkt iedereen wel twee keer na of dat gas moet worden uitgestoten. Alleen zegt de Europese Unie vandaag, ja, en bovenop die gigantische gasprijzen, ja, komt dat er nog eens bij? Ja. Gaat u, om bijvoorbeeld elektriciteit te produceren, daar nog een heel stuk bovenop zetten. Dus dat is 100 euro per ton CO2 dat erbij komt. Wat dat dan natuurlijk een flink deel rechtstreeks van in de elektriciteitsfactuur gaat terechtkomen. En dat betalen we ook weer allemaal mee. Het is allemaal een beetje van het goede te veel. Ja. En als je op een moment zit dat je zoekt naar de beste manier om die prijs naar beneden te krijgen, ja, dan moet je dat soort systemen toch niet gaan gebruiken om die prijs nog hoger te maken, om keuzes af te dwingen die mensen vandaag eigenlijk al allemaal maken. Ja. Voor we hier het spreekwoordelijke licht uitdoen, omdat dat veel te veel geld kost, wat
staat er bij jou de volgende dagen, weken op het programma, op de politieke agenda? Het is zo dat het federaal parlement nog gaat debatteren over de maatregelen die de regering neemt, die Europees ook worden genomen. Dus dat is wel een belangrijke, dat we daarmee het schip in de juiste richting blijven duwen. Maar tegelijkertijd zal Europa ook met een aantal concrete voorstellen komen. Want we hebben nu die speciale energieraad gehad op Europees vlak. Ja, nu is de vraag, welke maatregelen worden daarvan concreet? En men geeft aan dat tegen het eind van de maand er ook een voorstel zou zijn voor dat plafond op de gasprijzen. Ik kijk er naar uit wat men exact zal gaan doen. Al vrees ik ervoor dat het ons wellicht veel minder gaat opleveren dan minister Van der Straeten nu lijkt aan te geven. Want de prijzen in een aantal andere werelddelen zijn vandaag ook wel hoog. Geen reden om daar niks te doen, absoluut niet. Maar ik denk dat we mogelijk ook wel andere stappen moeten zetten dan louter vertrouwen op dat gasplafond. Oké. Dat klinkt als meer dan genoeg op jouw agenda. Alvast bedankt voor je meer dan deskundige uitleg. En op onze agenda in deze aflevering een tripje naar het fantastische Limburg, meer bepaald naar Diepenbeek. En wat burgemeester Rick Kriekels met koffiekoeken en met safaris heeft, verneemt hij in ter land, ter zee en in de lucht. Ter land, ter zee of in de lucht? Ter land in Diepenbeek. Waarom? 40 vierkante kilometers groot. Een heel groene gemeente, een hele mooie gemeente. Veel fietspaden, veel wandelpaden. Ondertussen ben ik ook al 27 jaar in de politiek, waarvan ik de laatste jaar 3 jaar burgemeester ben. En ben wel heel fier dat ik burgemeester mag zijn van deze mooie gemeente met de prachtige inwoners. Diepenbeek ligt in het midden van Limburg en hier passeert de Demer. En vroeger hadden wij op het Demerstrand echt een strand. Waar kon gezwommen worden? Ik ben daar destijds nog redder geweest. Heel leuk, had ik nog een beter model dan nu en dat was een hele fijne job. Maar momenteel is ons Demerstrand totaal veranderd. We zijn daar nu ook bezig met het bouwen van een nieuwe voetbalaccommodatie. Daar kan getennist worden, geskijt worden, sporthallen zijn erbij gebouwd. Er is ook een boomkikkersafari. De boomkikker is een heel klein groen kikkertje, die was bij uitsterven bedreigd. Er zaten nog een enkel in Diepenbeek. Dan hebben we een habitat gecreëerd waar hij of zij konden paren. Dat zijn erbij gekomen. Momenteel zitten een paar honderden al in Diepenbeek. Dus dat is allemaal terug op niveau. Maar om die herinnering blijvend te houden van wat je kunt doen om diersoorten in leven te houden, hebben we ook een boomkikkersafari die op ons Demerstrand is. Dat is een boomkikkersafari voor de kinderen. En zo maken zij toch ook spelenderwijze een link naar de natuur. Want onze natuur die moeten we toch altijd goed onderhouden. Mijn vrouw vindt dat ik een heel scheve smoel heb en dat zal ook zo wel zijn. En ze ziet mij niet graag zonder snor. En 2 jaar geleden, ik geef meestal een feest als ik jarig ben. En dan hebben we de snor afgedaan, hebben we iets meer dan 3000 euro verzameld. En dat is naar de goede doel gegaan in Diepenbeek. Dus heb ik 1 dag zonder het snor. Maar mijn vrouw was heel blij dat hij snel terug was. Wij zijn heel fier dat wij volgend jaar 50 jaar Universiteit Diepenbeek mogen vieren. In Diepenbeek is een gemeente, daar kunnen ze eigenlijk vanaf de kleuterschool tot en met de universitaire studies, kan allemaal op ons grondgebied. We hebben ook een hele goede samenwerking met de hogescholen en de universiteit op onze universitaire campus. En daar zijn we toch wel fier op. Het hele studentengebeuren, het geeft natuurlijk leven. Nu deze week zijn we gestart met 5 weken prezesverkiezingen. Ik ben daar vorige maand met die verenigingen gaan praten en worden goede afspraken gemaakt. En ik ga er ook minstens 1 keer per week zelf naartoe. Als ze weten dat ik er ben, hou ik ook een oog in het zeil. Er kan veel, maar als het erover is, dan moeten we ingrijpen. Maar tot nu toe verloopt alles goed. En wij zijn fier op die mensen hebben, want tenslotte komen toch alle dagen 10.000 mensen naar onze campus om te studeren en om te werken. En dat wil toch wel iets zeggen. Het is een meerwaarde voor Diepenbeek. Het geeft een uitstraling in onze gemeente. 'S Morgens om 7 beginnen, tot 's avonds 11. En dat altijd bloedserieus, dat is niet aan mij besteed. En ik merk wel dat ik met een glimlach en een kwinkslag dat ik ook andere zaken kan bereiken. En ons schepencollege, dat zou eigenlijk een keer moeten gefilmd worden. Maar ik denk echt dat dat een voorbeeld is voor vele steden en gemeenten op de manier waarop wij samenwerken. Iedereen van het college, die moet beurt om beurt een koffiekoek meebrengen. Soms worden daar eitjes meegebracht, soms wordt er spek meegebracht. Dus we beginnen al met een ontbijt en we gaan er op een ernstige manier, maar toch op een vriendschappelijke manier met elkaar om. Iedereen heeft zijn idee, iedereen mag ook zijn of haar mening hebben, maar we komen altijd tot een consensus zonder dat er geroepen en getierd wordt. Want als ik soms de hogere politiekers bezig hoor en zie, daar draait men een maag van. Ik hou er zo niet van. Iedereen mag een mening hebben, maar je moet altijd respect hebben voor iedereen. En dat lukt wel binnen ons schepencollege.
Eigenlijk heb ik geen strategie. Ik ben zo geboren, denk ik, naar heel veel mensen luisteren en vragen hoe kunnen we u helpen? Hoe kan ik mensen ten dienste staan? En ik denk dat dat met een paplepel thuis is ingegeven. Ik ga altijd van het beste uit van de mensen. Ik ben van oordeel dat iedereen alles altijd voor het beste doet. En dan wil ik ook weten waarom wil een bepaalde persoon dat project nu absoluut erdoor hebben en waarom wil iemand dat niet. En als je die mensen dan beter leert kennen, dan zijn die meer open, dan kom je meestal tot een constructievere oplossing. Daar ben ik wel de man voor om dat te doen, ja. Verbinden, verbinden, verbinden en nog eens verbinden. Van Diepmekenaar wordt gezegd dat het een anjager is. Een anjager wil zeggen overdrijven. We hebben porij, dat is een groente. En bij ons is de groente, is de porij zo groot dat je je fiets daar kunt tegenzetten. In Diepmeke hebben we de Alverberg en daar woonden vroeger de Alvermennekes. En die gingen s'nachts bij de mensen die braaf waren met de boeren, die gingen daar s'nachts werken. En dat was s'morgens het werk gedaan. Dus de Alvermennekes kwamen s'nachts uit een hol, niemand heeft die ooit gezien. Maar dan werden de boeren s'morgens wakker en dan was het werk gedaan. En dat gebeurde dan door de Alvermennekes, die gingen dat doen. Ik heb die thuis al sinds nooit gezien, maar mijn tuin is ook redelijk goed in orde en die doe ik gelukkig zelf. Tijd voor wat verdieping, tijd ook voor de expertenbabbel. En in deze expertenbabbel duiken we onder of in de wonderwereld van het Vlaamse onderwijs. En dat doen we met volgende twee heren. Aan mijn rechterzijde Ben Weits, u kent deze geboren en getogen Beerselaar omdat hij quasi elke zondag het nieuws kaapt. Maar u kent hem natuurlijk ook als Vlaams minister sinds 2014. Corrigeer me als ik mis ben. Eerst verantwoordelijk voor mobiliteit, openbare werken, toerisme, Vlaamse rand en dierenwelzijn. In 2019 behield onze dierenvriend die twee laatste departementen en kwam daar ook sport en onderwijs bij. Yep. Nog altijd juist? Oké. Aan mijn linkerzijde Koen Daniels. U kent deze geboren en getogen Waaslander, ongetwijfeld als het Vlaams parlementslid dat stevast in driedelig pak verschijnt. Of ook zijn uitleg driedelig zal zijn, gaan we zo dadelijk onderzoeken met deze onderwijsspecialist van de N-VA. Welkom, heren. Dankjewel. Nu, elk land telt evenveel bondscoaches als inwoners, maar wat geldt voor voetbal, geldt denk ik ook wel voor onderwijs. Iedereen heeft daar een mening over, omdat iedereen onderwijs heeft genoten, in welke betekenis dan ook. En al wie kinderen heeft, wordt daar natuurlijk als volwassene ook mee geconfronteerd. Dat lijkt me nu moeilijk als minister, zo'n departement waar iedereen met het vergrootglas op zit. Ja, er is een grote mate van betrokkenheid natuurlijk bij heel velen. Dus iedereen heeft er een mening over. Het probleem is dat die mening soms tegengesteld is aan alle andere meningen. Ik hoor ook herhaaldelijk een pleidooi voor een grote hervorming. Alleen blijkt die grote hervorming dan wel iets anders te zijn dan de grote hervorming die iemand anders dan in gedachten heeft. Maar ja, in globo maakt dat natuurlijk dat grote mate van betrokkenheid, passie, de emoties laaien ook wel eens hoog op. Maar anderzijds heeft dat toch ook het belang maatschappelijk. Brengt ook met zich mee dat je bent met een materie bezig die iedereen aanbelangt. Mm-hmm. En dat is ook wel fijn. Ja, over vergrootglas gesproken. U zit ook wel echt met het vergrootglas op het onderwijs. Van waar uw passie voor het onderwijs, meneer Daniels? Ja, eigenlijk dus wel vanuit mijn opleiding. Ik ben pedagoog, onderwijspedagoog van opleiding. En meestal zijn leerkrachten dan heel bevreesd. Oei, een pedagoog. Maar blijf allemaal rustig, want ik heb zelf lesgegeven in BSO, TSO. Graag lesgegeven in BSO en TSO. En ik heb ook kinderen. En het zijn die drie zaken die eigenlijk maken dat ik met onderwijs graag bezig ben, omdat het de toekomst is van Vlaanderen. We hebben niets anders dan onze hersencellen, onze grijze massa, onze handen. En het is daarmee met hoofd, hart en handen dat we de toekomst van Vlaanderen, de welvaart van Vlaanderen kunnen veiligstellen. En daar moeten we ons ook blijven op inzetten. En vandaar dat ik vind dat onderwijs eigenlijk een cruciale bevoegdheid is, die nu in handen van Ben, denk ik, in goede handen zit. We zijn die tanker stilaan aan het keren. Dat gaat nog veel tijd vragen, maar het is de manier hoe we kinderen maximaal kunnen laten ontwikkelen. Alle kinderen, met alle talenten. En kunnen zorgen dat we de welvaart die we vandaag kennen in Vlaanderen ook in de toekomst nog kunnen kennen. Ja. In C is het eigenlijk, zoals je het schetst, het mooiste beroep ter wereld. Hè. Je werkt met jonge mensen, absoluut. Je ziet die opgroeien en je probeert die naar een hoger niveau te tillen. Je noemt een paar namen op. Jij schetst ook onder meer de leerkracht die met Middel-Nederlands bezig was. Maar we worden vandaag geconfronteerd met een uitstroom. Hoe zorgen we dat we die leerkrachten
die jullie toen hadden, hè, de nieuwe versie ervan, dat die nog altijd in het onderwijs blijven, dat die niet uitstromen? Wel, het is natuurlijk iets complexer dan dat. Ik denk, als je spreekt over het lerarentekort, want daar heb je het dan over, dat we focussen op 1, het verhogen van de instroom. 2, toch ook inderdaad de uitstroom beperken, want die is er ook wel. En dus veel meer waardering voor de bestaande leerkrachten, want dat verliezen we is uit het oog met allerhande maatregelen die er volop gefocust zijn om meer mensen aan te trekken om de stap te zetten richting onderwijs. Maar je mag niet uit het oog verliezen natuurlijk, dat we ook voor de bestaande leerkrachten, die soms kijken van ja, maar er worden wel veel eieren gelegd onder al die nieuwkomers. Ja, en wij dan. Wat in it for us? En 3, ook in functie van die 2 doeleinden, instroom verhogen, uitstroom beperken, toch ook veel meer flexibiliteit, meer autonomie, meer vrijheid en verantwoordelijk geven aan de directies, waarbij we nu hebben mogelijk gemaakt dat zij bijvoorbeeld 20% van de middelen die zij krijgen om te spenderen aan leraren, dus lerarenuren, dat men die ook kan omzetten in middelen die ze kunnen spenderen aan de aanwerving van andere profielen. Zeker in tijden van arbeidsmarktkrapte en tekort aan leerkrachten, kan je natuurlijk ook wel verschillende taken doorschuiven naar mensen met een ander profiel. Dat kunnen administratieve profielen zijn, dat kunnen technische profielen zijn. Dus daar geven we heel veel meer mogelijkheden aan de directies om personeelsbeleid te voeren naar eigen inzichten. Ja. Net zoals we ook op andere vlakken proberen hen daar meer verantwoordelijkheid te geven. Over, als we het over instroom hebben, u lanceerde het idee van de flexie. Joppers. Kan je daar wat dieper op ingaan? Er worden ook, zeker de laatste weken, heel veel voorstellen gelanceerd. Ja. En vervolgens struikelt men over elkaar om te zeggen, ja, maar nee, we zijn er totaal mee oneens. Dat is het bondscoach-idee natuurlijk. Dat is inderdaad. Het is moeilijk laveren tussen die verschillende stellingnames en die verschillende belangen. Maar voor de korte termijn. Waar leggen we de focus op? Voor de korte termijn, 1, hebben de lerarenbonus. 2, wil ik het inderdaad hebben over flexijobs. En 3, wil ik het ook hebben over een verlaging van de administratieve lasten. 1, de lerarenbonus is toch wel een novum, in die zin dat we het mogelijk maken dat zowel zij-instromers als net afgestudeerden, dus bachelor en, of een master, die geen pedagogisch bekwaamheidsbewijs hebben. Ik kan best begrijpen dat een master die zegt, ja, ik heb 5 jaar gestudeerd, ik wil nu wel gaan werken en centen verdienen. Ja. En niet dan nog eens een jaar spenderen aan het behalen van een pedagogisch bekwaamheidsbewijs. Nu maken we het mogelijk dat je inderdaad kan gaan lesgeven, maar dat je tegelijkertijd ook dat pedagogisch bekwaamheidsbewijs kan gaan behalen. Alleen is die combinatie wel moeilijk. Daarom zorg er nu voor dat je voor maximaal 3 uur per week wordt vrijgesteld, net om dat pedagogisch bekwaamheidsbewijs te halen. Je wordt 100% betaald, 3 uur per week wordt je vrijgesteld, maar je kan die 3 uur natuurlijk ook clusteren, bijvoorbeeld rond de periode van de examens, dat je zegt, ja, maar ik ga die 3 uur per week, ik ga dat opsparen in samenspraak met de directie natuurlijk, dat je dat in tijden van examens, ja, dat je die dan kunt gaan besteden. Ja, want daarvoor was het eigenlijk min of meer een soort straf, hè? Je bent dan al aan het lesgeven en je moet er dan nog eens... En dan moet je er daarbovenop, heel wat mensen hebben dat de traject doorlopen, dat is verschrikkelijk zwaar, zeker in combinatie dan ook nog eens met gezinsverantwoordelijkheden. Dat is bijna niet te doen. Dus maken we dat een beetje meer mogelijk. 2 is inderdaad de notie van flexijobs. Vandaag bestaan flexijobs in de horeca, in de detailhandel. En waarbij dat je enerzijds voor een gepensioneerde of voor iemand die al 4/5 werkt bij een andere werkgever, dat die enkele uren ook in het onderwijs kan staan. Je moet weten, we hebben een lerarentekort, er zijn heel veel vacatures, maar veel van die vacatures betreffen maar een pakketje van enkele uren. Ja. Dat zijn geen fulltimers die worden aangeboden. Het gaat dikwijls over de invulling van enkele uren Frans, enkele uren wiskunde. En daarvoor is het natuurlijk ideaal als je mensen hebt die een andere job doen, die een diploma hebben van Frans, wiskunde, dat die vervolgens de combinatie kunnen doen om enkele uren toch ook, vooral dan denk ik dus in het secundair onderwijs, om daar les te gaan geven. Van de nood een beetje een deugd maken, net omdat die pakketjes misschien klein zijn. Voilà. En inderdaad, ik denk dat toch heel wat mensen toch ook zitten te popelen om hun kennis en ervaring, om die ook te delen, zonder daarom volledig de overstap te zetten naar het onderwijs, maar voor enkele uren in de week, om dat toch te doen. En zo, denk ik, ga je een grote nood die vandaag bestaat, ga je die ledigen. Maar het grote voordeel is natuurlijk aan die flexijobs, is dat die geen RZ-bijdrage moeten betalen en ook geen belastingen
op die extra aantal uren. Mm-hmm. Dus vandaag geldt dat voor de horeca, omdat daar een grote personeelsnood is. Mm-hmm. Wel, er is een grote personeelsnood in onderwijs, maar bijvoorbeeld ook voor de zorg, zou dat toch, denk ik, een goed voorstel kunnen zijn. En er heeft natuurlijk niks met te maken met een onderwaardering van de job van leerkracht. Mm-hmm. Daar gaat het niet over. Maar het is eigenlijk, als je vaststelt, ik denk dat er een aanbod is, dat mensen die vandaag in de privé werken best zeggen van, ik wil niet volledig de overstap maken naar onderwijs, maar toch misschien wel enkele uren. En anderzijds is er een grotere vraag, zeker in het secundair onderwijs, voor mensen die enkele uren per week willen presteren. Dus laat ons die twee combineren en geef daar ook een fiscaal en RSZ-voordeel aan. Ja. Eventjes polsen bij de onderwijsspecialist. Is dat een goed idee, denkt u? Ja, we moeten dus momenteel mensen gaan zoeken waar we ze kunnen vinden. Ik denk dat alles beter is dan leerlingen uren in de studie te zetten. Want dan gaan we die kennisbasis niet versterken, in tegendeel. Daaraan aansluiten denk ik ook dat we, wat Ben daarnet nog zei, ook die administratieve romslomp, dat we die moeten weghalen. Want dat is ook een van de kernboodschappen die ik blijf geven. L tot de derde, laat leerkrachten lesgeven. Mm-hmm. Je wordt leerkracht om les te geven, niet om allerlei andere zaken te doen. Dus dat is, vind ik, een van de voornaamste zaken waar we op moeten inzetten. En die we, dat is niet alleen Ben als minister, wij in het parlement, want onderwijs kent vele vaders en moeders die allerlei zaken uitvinden. En dus die oproep doe ik echt, laat leerkrachten lesgeven. Een tweede oproep die ik daarbij doe, is ook HR-beleid. Mm-hmm. Want ik zie scholen die, waar iedereen gaat lopen, en ik zie scholen die ook tekorten hebben bij de bestaande knelpuntvakken die we kennen, Frans, Nederlands, wiskunde, maar die voor de rest hun korps wel vrij goed krijgen ingevuld. En als ik dan kijk hoe het er in die scholen aan toe gaat, ik doe toch wel heel wat schoolbezoeken, ja, dan is dat HR-beleid, hoe ga je om met leerkrachten, toch echt een belangrijke. Nog maar eergisteren hoor ik een kleuterjuf die zegt van, ja, ik stop. Waarom? Ja, in de zomer heeft mijn directie beslist dat wij plots de klasmuur is weg, we gaan met 40 kleuters samen moeten lesgeven. Dat is het nieuwe pedagogisch concept. En daarnaast zat een leerkracht BSO en die zei van, ja, vanaf dit jaar mogen wij geen examens meer geven. Hij zegt, ik ben het daar niet mee eens, maar ja, de directie heeft beslist, pedagogische visie, wij mogen geen examens meer geven. Ja, dat is natuurlijk iets waarbij je leerkrachten niet laat lesgeven, maar ook geen HR-beleid voert, want dat is niet meer gedragen. Mm-hmm. En een derde pijler, denk ik, waar we ook naar moeten kijken, is die instroom, is de lerarenopleiding. En wat ik echt niet begrijp is, hoe kan het nu? Er is een jonge mens. Hij zegt, ik wil leraar worden. 3 jaar lerarenopleiding, die start in het onderwijs, en het eerste wat hij zegt is, praktijkschok, wat ik geleerd heb in die lerarenopleiding, ja, dat is niet de realiteit. Nee. En binnen de kortste keren zijn die weg. Ja. Dat zijn toch voor mij ook nog 3 aanvullende zaken die we verder moeten bekijken. Maar je nog eens op inpikken wat betreft die administratieve lasten en dan ook nog eens naar de lerarenopleiding. Eén, wat betreft de administratieve lasten, wel, ben ik nu momenteel bezig met het creëren van een kader. En je mag dat heel letterlijk nemen. Een kader dat wat mij betreft mag worden opgehangen in de lerarenkamer. Om te zeggen van, ja, van overheidswegen, welke administratieve plichten leggen wij op? Ja. Maar wat vragen wij ook niet? Dus bijvoorbeeld, wij vragen niet dat leerkrachten een leerlingvolgend dossier bijhouden. Sommige leerkrachten worden opgedragen om voor elke evaluatie, dus bij elke toets, te gaan verantwoorden en bijhouden, registreren, waarom ze deze of gene score hebben maar gegeven. Maar wie legt dat dan nu op? Ja, dat is natuurlijk met de beste bedoelingen tot stand gekomen, waarbij dat men zegt van, ja, we moeten dat doen, want mogelijk worden aan het eind van de rit, bij de eindevaluatie, ja, wordt dat betwist en volgt er een juridische procedure. Maar ja, dat gebeurt inderdaad, maar dat zijn enkele gevallen. Maar in deze wordt de remedie natuurlijk erger dan de kwaal, wanneer je op grond van enkele procedures die gevoerd zouden kunnen worden, dat je daarvoor gaat zeggen, ja, we gaan een heel zware verantwoordingssysteem gaan introduceren, ja, dan wordt de remedie inderdaad erger dan de kwaal. Ja, en mogelijk inderdaad zullen juridische procedures volgen. Maar in dat geval kan ik u wel zeggen dat wij ook altijd de kant zullen kiezen van de scholen, van die directies en van de leerkrachten bij zo'n evaluatie. En ik wil daarvoor ook de nodige juridische ondersteuning voorzien, maar alsjeblieft draai de zaken niet om en ga u zelf nu niet de geestel opleggen door daar zware administratieve plichten uzelf op de hals te halen. Mm-hmm. Doe dat niet. Maar daarnaast, als het dan gaat over de lerarenopleiding, daar moeten we ook de dingen durven benoemen. Mm-hmm. Wat is ook
een van de problemen in zaken de waardering en het respect voor leerkrachten is natuurlijk ook dat in de leraaropleiding wordt een beetje beschouwd als de opleiding die je gaat volgen wanneer dat je andere opleidingen zonder succes uiteindelijk hebt moeten staken en dan ga je naar de leraaropleiding kijken. Nee, daar moeten we echt vanaf. Een eerste stap die we daar gezet hebben is dat de niet bindende toelatingsproef, dat we die hebben omgevormd tot een toelatingsproef met effectieve gevolgen. Want een niet bindende toelatingsproef, dat is zo'n contradictie in termen. Ofwel is iets een toelatingsproef en dus bindend, ofwel is het geen toelatingsproef. Ja. Dus daar hebben we nu voor gezorgd dat wanneer dat je die proef aflegt en er worden tekorten vastgesteld, dat je effectief moet remediëren aan die tekorten. Mm-hmm. En dat je ook het recht krijgt op bijstand en op remediering. Dat start vanaf volgend academiejaar. En daarmee willen we, dan zeggen de mensen, ja, maar je gaat de lat nog een beetje hoger leggen. Ja, inderdaad. Ja. En welk effect heeft dat op het lerarentekort? Gaan er dan minder of meer mensen geïnteresseerd zijn? Ik denk dat er dan mogelijk meer mensen in geïnteresseerd gaan zijn. Dat is het begin waarbij dat we zelf meer waardering tonen voor de leerkracht en voor die lerarenopleiding. Een beetje trek in de schouw veroorzaken. Ja, en niet natuurlijk zoals men in Nederland heeft gedaan en waar men nu van terugkomt. Blijkt uit contacten die ik heb met mijn Nederlandse homoloog. Waarbij dat men gezegd heeft, alle deuren open. Wij introduceren onderwijsassistenten. Mm-hmm. We gaan de lat nog een beetje lager leggen. Iedereen kan les gaan geven. Nee, moeten ook duidelijk zijn. Lesgeven, dat is een talent. Dat is een kwaliteit. Mm-hmm. Dat is niet voor iedereen weggelegd. Je kan niet zomaar leerkracht worden. En zelfs als je dan nog een expert bent in een bepaald vak, dan moet je dat ook nog. Dan moet je de kwaliteiten, de talenten hebben om die kennis en vaardigheden ook te kunnen overbrengen. Daar gaat het ook over. En dus, het is een unieke combinatie van kennis en kunnen boeien. Kennis kunnen overdragen aan kinderen en aan jongeren. Natuurlijk, hè? Dat is een gave, dat is niet voor iedereen weggelegd en we mogen gerust de lat daar hoog leggen. Ja, ik hoor hier eigenlijk een grote verhaal van dus de nieuwe instroom. Hè? Mm-hmm. De mensen moeten het natuurlijk ook willen doen. Ja. En daarvoor moet je natuurlijk ook veel respect kweken, zou ik bijna zeggen, voor leerkrachten. Daar mangelt het een beetje aan vandaag, denk ik, maatschappelijk. Ja, maar dat is natuurlijk iets dat je niet kan betalen. Hè. Dat kan je niet kopen. Nee, respect, maar hoe waardering. Pak je dat dan aan, en dat natuurlijk kunnen we natuurlijk zelf doen door, wat ik zeg, de hervorming van de lerarenopleiding, een beetje trek in de schouw, laat overleggen. Maar evengoed als het gaat over respect, waardering voor de leerkracht. Mm-hmm. En dat kan je inderdaad niet kopen. Maar dat begint bijvoorbeeld met respect voor het oordeel, de evaluatie van leerkrachten. En wat we nu vaststellen is dat bij herhaling, zelfs bij tussentijdse toetsjes, dat ouders zeggen, ik ben het niet eens met die evaluatie, met dit toetsresultaat. Leerkrachten en directies het vuur aan de schenen leggen. Wel, dan moet je toch ook een duidelijke boodschap brengen aan de ouders. Alsjeblieft. Als je waardering wilt en respect voor leerkracht, waardeer dan ook het oordeel. En u kan het zelfs soms oneens zijn met dat oordeel. Maar één, zorg ervoor dat uw kind of de jongeren in kwestie, ik heb het thuis zelf meegemaakt, dat die in eerste instantie verhaal gaat halen. Ja. Dat die voor zichzelf opkomt. Mm-hmm. En probeert zijn zaak te verdedigen bij de leerkracht. En uiteindelijk, zelfs wanneer dat die leerkracht, dat u of dat leerling zelfs nog aanvoelt van dat oordeel is niet juist, ook dat is een levensles. Mm-hmm. Ook dat zal je in het verloop van je carrière ook moeten meemaken. Ja, in die evaluatie dat is soms beste dat je gezag moet aanvaarden. Ja. En dat wanneer dat uw baas of uw werkgever dat je daarmee oneens bent, dat je dat soms ook wel eens moet aanvaarden. Ja. Dat maakt ook deel uit van een leerproces. Dus ook daar dat we zeggen van, kijk, ik wil op dat vlak de leraren en de lerarenteams, de klasraad in hun eindoordeel over kinderen en jongeren, over die in de toekomst, wel ondersteunen en daar het signaal geven van, kijk, zelfs wanneer dat de juridische procedures worden gevoerd, dan gaan wij altijd de kant kiezen van de leerkracht, van de directie. Ja, ik denk dat respect ook voor de leerkracht ook bij jou. 100%. Maar dat hangt ook met andere zaken samen. Hè. Dat wordt zo'n cirkel, hè, want die leerkracht, als je rapporten geeft, dan staan daar cijfers op en die zijn duidelijk. Hè. Iemand doet een toets, een aantal toetsen, dagelijks werk, examen, je hebt dan cijfers, dat is duidelijk. Maar op het moment dat er aan pedagogische visies worden gebracht van wij doen geen toetsen meer. Of duimpjes. Hè, geen resultaten, geen punten meer, maar duimpjes of struiken of bloemetjes of kleurtjes of weet ik veel wat. Mm-hmm. Dan zet je de deur natuurlijk open voor discussies. Want het is voor ouders niet meer duidelijk, het is voor kinderen niet meer duidelijk hoe het in elkaar zit. Mm-hmm. Of we gaan naar geschreven evaluaties.
Ja, als een kind op het einde van de rit op een aantal vakken 30-35% heeft, dan is dat duidelijk. Je beheerst de inhoud niet. Ja, en dan komt de vraag, wat gaan we er nu aan doen? En in het secundair zijn herexamens perfect mogelijk, maar toch zeg ik, als er geen herexamens zijn in scholen, dan krijg je natuurlijk discussies met ouders die zeggen, ja, maar we willen het wel aantonen, want door het WK voetbal heeft hij niet gestudeerd, mijn dochter of zo, maar ja, die kan dat eigenlijk wel halen. En als we dan recent kijken in Wallonië, zijn ze vroeger gestart met het schooljaar. Ja, het eerste wat er dan naar voren komt is, dat op de radio komt, is ja, die vakanties. Want daar gaat het niet over. Ik zie leerkrachten die half augustus al bezig zijn, die nog doordoen tot half juli, dat was bij mij vroeger zo het geval, die tijdens vakantie, en de echtgenoten zullen dat kunnen getuigen, zeggen, ja, hier neem ik een foto van, dat neem ik mee, want dat zou nog handig zijn voor in mijn klas. De gemiddelde zolder van leerkracht staat vol met materiaal ooit gemaakt om te maken. En dus dat respect in de brede maatschappij voor leraars, dat moeten we terugbrengen. We kunnen niet vragen dat leerkrachten in het onderwijs onze kinderen verder brengen. We kunnen niet zeggen dat de toekomst van Vlaanderen, de welvaart van Vlaanderen, in handen van het onderwijs ligt, om dan te zeggen dat onderwijs niet belangrijk is. Dat gaat niet. Oké. Okay. Ja. De lat mag eigenlijk overal een klein beetje hoger, hoor ik zo. Tuurlijk, ja. Is dat, het Vlaams onderwijs mag wat meer excelleren. Mm-hmm. Hoe pak je dat aan? Ik wil zeggen, dat kan wel een visie zijn, maar hoe zorg je ervoor dat dat ook effectief wat gebeurt? Wel, ten eerste is natuurlijk de tegenstelling die vroeger wat werd opgeworpen tussen enerzijds welbevinden en anderzijds het verwerven van kennis en vaardigheden. Waarbij dan men zei, ja, maar nee, kinderen moeten zich vooral goed voelen in de klas. Dat is het meest essentiële en die kennis dat komt, en het verwerven van kennis, dat komt maar in de tweede plaats. Maar nee, het ene versterkt het andere natuurlijk. Ja. Kinderen die goed leren zullen zich beter voelen. Maar we moeten wel zeggen, de essentie van leerkrachten van ons onderwijs is het bijbrengen van kennis en van vaardigheden. En er meteen voor zorgen ook dat kinderen en jongeren zich ontwikkelen tot sociale wezens. En dat ze zich goed voelen, dat is essentieel, vanzelfsprekend. Maar er is geen tegenstelling ten opzichte van het verwerven van kennis en vaardigheden. Het is niet het een of het andere natuurlijk. Het ene versterkt net het andere. Ja. Dat is vooral een boodschap die we moeten meegeven. Twee, de focus op de essentie lesgeven. Ik heb ook specifiek gevraagd aan mensen uit de praktijk, onder leiding van meneer Brinkman, om enkele aanbevelingen te doen in functie van een beter onderwijs. Dan is de commissie beter onderwijs geworden, met als bedoeling om ervoor te zorgen dat de neuzen toch een beetje in dezelfde richting komen te staan. Want er is natuurlijk een grondwettelijke vrijheid van onderwijs, wat maakt dat jij als minister niet kan gaan zeggen wat de inhoud van de lessen moet zijn, laat staan wat je op welke manier je moet evalueren, of op welke manier dat je moet gaan doseren. Maar ik zou wel willen dat we een beetje discussies stoppen over allerhande pedagogische inzichten en nieuwlichterij. Nee, dat we gewoon echt aanduiden, en dat proberen we nu te doen met een dertiental heel concrete aanbevelingen, op grond van de welke dat we kunnen zeggen als onderwijsveld, kijk, hier gaan we voor. En dat is in eerste instantie, is dat focus op de essentie, op lesgeven, focus ook op de basisvakken zoals Nederlands en wiskunde, ook dat is essentieel. En dat we dus een beetje een consensus hebben in dat onderwijsveld van dit is onze marsrichting en laat ons die aloude discussies stoppen. Focus op het meer lesgeven, focus op de misschien essentie. Minder domeinen. Huh? Maar het is natuurlijk ook zo, bijvoorbeeld als het gaat over de eindtermen, krijg je altijd de discussie van ja, Nederlandse wiskunde heeft gelijk, minister, dat is belangrijk. Maar dit is toch ook belangrijk. En biologie, en aardrijkskunde, en geschiedenis. En zo kunnen we natuurlijk tot een totale berg. Ja, nee, het is echt de focus. Ik zou ook graag willen dat wanneer dat we het hebben over de eindtermen in het basisonderwijs, die wil ik ook aanpakken, maar daar absoluut de focus gaan leggen op Nederlandse wiskunde en dat je die eindtermen zelfs zo schrijft dat minstens de helft van de lestijd wordt gespendeerd aan Nederlandse wiskunde. Want dat zijn de basisvakken. En uiteindelijk, vergeet dat een beetje, het gaat over basisonderwijs. Ja, hè, die de basis legt voor de kinderen om met succes te kunnen starten in dat secundair onderwijs. En dus dan, de basis is inderdaad Nederlands en wiskunde. En dat moet je durven benoemen en ook daarnaar handelen in concreto. Ja, daarbij aansluit het. Allee, ik geef een voorbeeld van mijn leerlingen BSO en TSO. Die vonden geschiedenis een moeilijk vak. Een echt moeilijk vak. Nu, gaat dat dan over het feit dat een Eerste Wereldoorlog van 14 tot 18 was en de Tweede van 40 tot 45? Nee, dat gaat daar niet over. Maar dat gaat over dat geschiedenis een vak is met veel tekst.
Mm-hmm. En dus, met andere woorden, is in essentie geschiedenis ook een begrijpelijk vak. Een begrijpend lezenvak. Ja. Maar als dat begrijpend lezen niet goed zit, dan worden al die vakken met tekst, dan krijg je een domino. Mm-hmm. En dus vandaar dat wij vanuit N-VA zo sterk inzetten op dat Nederlands ook, want dat is de kern. Als je de leerkracht niet verstaat, zal je de inhoud niet begrijpen. Mm-hmm. En dus dat Nederlands is cruciaal en die basisvakken zijn inderdaad belangrijk. En als we dan teruggaan naar het respect voor de leerkracht, ja, die debatten zijn aan alle partijen. Hè. Wat is belangrijk in onderwijs? Ja, iedereen blijft opsommen, dat moet allemaal in onderwijs. En dan zegt de leerkracht, ja, maar dit is mijn klas, daar moet ik het mee doen, in die tijd. Ja, dan moet je keuzes maken. Ja. Je kan niet anders. En wat die kwaliteit van ons onderwijs betreft, we waren wereldtop. Echt wereldtop. Mm-hmm. Met pedagogische aanpakken die men nu verguist. En met nieuwe aanpakken zijn we niet meer wereldtop. Ja. Die pedagogische aanpakken komen niet uit de overheid. Die worden uit gremia van pedagogen, die geen les hebben gegeven meestal, en koepels, die worden over de leerkrachten uitgestrooid van doe het nu zo. En dan gaat het beter worden. We stellen vast dat het niet zo is. Mm-hmm. De populatie leerling is inderdaad wel wat veranderd, maar ja, de taf van vermenigvuldiging. Ja, begrijp het lezen. Ja, sorry, die zijn nog altijd hetzelfde. Hè? Parijs is nog altijd de hoofdstad van Frankrijk. Mm-hmm. En de Schelde die begint nog altijd in Frankrijk en stroomt zo tot in Antwerpen en komt uit in de Noordzee. Mm-hmm. Ja, dat is basiskennis die ergens wel moet verworven worden. En dus de focus die we daar willen leggen en die minister ook wilt leggen met duidelijkheid in die eindtermen, van te zeggen, kijk, de Vlaamse belastingbetaler betaalt 13 miljard euro per jaar aan onderwijs. Dan mogen we toch wel een aantal minima kwaliteitseisen vastleggen om net die kwaliteit te borgen, om aan leerkrachten dat respect van, kijk, dit is de basisinhoud. Hoe u dat doet, dat maakt ons niet uit, maar zorg dat de leerlingen dit beheersen in belang van henzelf. En daar sluit ik dan nog mee af. Die kwaliteit van onderwijs is voor alle leerlingen belangrijk, maar zeker voor die kinderen die het thuis niet meekrijgen. Voilà. Ja. En dus als gemeenschapspartij vind ik het cruciaal dat we daarop inzetten. Hey, bij ons thuis, we zijn nooit veel naar theaters en veel boeken. Dat was bij ons niet, er werd hard gewerkt, maar dat was bij ons thuis niet. Ja, daar moet onderwijs dan voor zorgen. Absoluut. Frans, daar kom je als kind niet mee in contact. Nee, steeds minder. Maar wat is voor ons als Vlamingen belangrijk? Ja, dat we op die wereldmarkt, dat we en goed Nederlands kunnen, en goed Engels kunnen, maar ook goed Frans kunnen, en als kan ook nog een beetje Duits kunnen. Ja. Dat zijn toch wel belangrijke issues. Als we nu over het ontwikkelen van talent en eender welk talent daar wat dieper op ingaan, het M-decreet ruimt plaats voor het leersteundecreet. Leersteundecreet, dat iets LSD moeilijker is om uit te spreken. Welke positieve gevolgen ziet u daarin? Wel, ik denk dat voor het M-decreet is eigenlijk een verhaal. Ja, de steen is aanstoots geworden uiteindelijk. Mm-hmm. Ook niet altijd even terecht, maar het was nogal een confronterende vaststelling dat voor dat systeem waar wij op jaarbasis, want ik heb de budgetten nog verhoogd, op jaarbasis 190 miljoen euro investeren. Excellent. Veel meer dan 10 jaar geleden, een veelvoud. En toch dat uiteindelijk amper iemand te vinden is die zegt, wij zijn tevreden over dat systeem. Ja. En we dat nu proberen aanpakken, dus enerzijds ervoor zorgen dat leerkrachten vandaag al worden versterkt in de basiszorg en in de verhoogde zorg. Dat is een ingewikkeld systeem, maar het komt er eigenlijk op neer dat leerkrachten worden versterkt in het omgaan met bepaalde zorgnoden, die er misschien vroeger niet zo manifest aanwezig waren, want een klas in een samenstelling is vandaag niet dezelfde met die van 20 jaar geleden. Verschillende culturele achtergronden, andere thuistalen, maar evengoed steeds meer zorgnoden. En je kan je dan afvragen, hoe komt dat dat wij nu moeten vaststellen dat er in vergelijking met 20 jaar veel meer kinderen zijn met bepaalde noden die worden vastgesteld? Dat heeft ook te maken met het feit dat we heel veel kinderen onder de microscoop leggen. Ja, en dan stel je altijd wel iets vast. Hè? Ja, ja. Dan wordt het abnormaal wordt dan het nieuwe normaal. Maar goed, het is gewoon de vaststelling. En klas is vandaag veel complexer. Dus je moet als leerkracht ook wel sterker in de schoenen staan om met die gewone klas en bepaalde zorgnoden om daarmee aan de slag te gaan. Dus daar willen we leerkrachten in versterken. De bestaande leerkrachten, maar evengoed in het kader van lerarenopleiding, de nieuwe leerkrachten. En veel beter voorbereiden op die praktijkschok en op de diversiteit in de klas. En ook dat is natuurlijk een belangrijke stap die we zeker moeten zetten. Ja, het leidmotief voor mij als leerkracht ook, maar is eigenlijk gewoon onderwijs als het kan
en buitengewoon als het nodig is. Mm-hmm. En het M-decreet, het idee van we zetten iedereen samen in een klas, ja, dat is een mooi idee. En inclusie, mm-hmm, waar het mogelijk is, moet je dat ook realiseren. Maar het gaat ook over leren. Vandaar die nieuwe naam, ik vind die heel goed gekozen, minister. Hè? Mm-hmm. Leersteundecreet. We gaan naar school. Het gaat over leren. Het gaat over leren. Mm-hmm. Het gaat niet over zorgen, het gaat over leren. Elke leerling heeft het recht om te leren, ook de leerling die leerproblemen, een beperking, een handicap, mm-hmm, heeft, die moeten we mee ondersteunen. En wat heb ik gezien in het verleden? Het debat ging eigenlijk wat in de foute richting, namelijk gelijke kansen, dat werd gelijke uitkomsten. Ja. Iedereen kon alles, en we zetten iedereen samen in de klas, en dan komt het pedagogenwoord, ik mag dat uitspreken, want ik ben er zelf een. De leerkracht moet dat maar differentiëren. He, dat, ja, was dan differentiëren en wat hulp, en dat komt allemaal wel goed. Maar dat is natuurlijk niet, je bent als leerkracht geen Olympisch kampioen spreidstand. Je, nee, kan wel een aantal groepen leerlingen differentiëren, maar je kan niet 25 individuele trekken. Ja, ik kan geen 25 individuele. Dat wordt wel gepropageerd dat dat kan, maar ja, ik stel vast in de realiteit dat wordt enkel gepropageerd meestal door leerkrachten, door mensen die zelf geen leerkracht zijn geweest, of door mensen mijn klas met 7 leerlingen. Mm-hmm. Ja. Ja, en daarvoor hebben we in het buitengewoon onderwijs ook kleinere groepjes. Mm-hmm. Dus wat mij betreft, het buitengewoon onderwijs heeft zijn verdiensten, absoluut, moet zijn verdiensten blijven houden en is voor heel veel leerlingen de ideale plaats om tot goed leren te komen. En daarnaast moeten we proberen waar het kan, waar het mogelijk is, om in het gewoon onderwijs die leerlingen waar het lukt om gewoon mee te gaan, mits ondersteuning en mits wat Ben aanhaalt, om dat mogelijk te maken. Maar dat is ook, en dat voor mij, een vorm van respect voor leerkrachten. Mm. Als we hun bekommernissen, die zeggen, ja, dit gaat niet, voilà, ja, dan moeten we dat voor waar aannemen. En dat was vroeger niet. Dan moesten ze hele formulieren schrijven, er waren tal van mensen die daar ook nog eens een zegen moesten overgeven. En die verantwoordelijkheid wordt met het leersteundecreet terug aan de school gegeven. Als jullie zeggen, het gaat niet. Meer daar het zwaartepunt leggen. Ja. Want uiteindelijk is het M-decreet gestruikeld over de eigen nobele intenties. Ja. Namelijk dat men zei, ja, we moeten er altijd voor zorgen dat elk kind, met welke beperking dan ook, altijd in elke klas in het gewone onderwijs terecht kan. Mm. Het antwoord daarop is eenvoudigweg, dan moet je durven zeggen, nee. Soms kan dat eenvoudigweg niet. Want je moet rekening houden met het recht van dat kind met een beperking op kwaliteitsvol onderwijs. Ook al maar rest. Voor ook alle andere kinderen. Mm-hmm. En voor de leerkracht moet het behapbaar zijn, moet het haalbaar zijn. En daarom zeggen wij, wanneer dat het lerarenteam, en dat is altijd op grond van een weloverwogen proces, dat men tot vaststelling komt van, nee, het gaat niet, sorry, we kunnen dat kind veel beter een toekomst geven en kwaliteitsvol onderwijs, niet bij ons, maar in het buitengewoon onderwijs, ja, dan moet dat de consequentie ook zijn. En daar moet het zwaartepunt liggen, namelijk als het gaat over de beslissing, moet het zwaartepunt liggen bij dat lerarenteam. Ja, absoluut. U sprak er juist over investeringen. Kwaliteitsvol onderwijs is gewoon duur. Hè? Niet alleen de mensen. Ja, het is meer dan de, eigenlijk 15 miljard in totaal. Ja, dat is echt veel geld allemaal. Ja, put your money where your mouth is. En dat doen we ook als het gaat over ICT. En moeten vaststellen dat in deze regeerperiode, ja, dat we in zaken digitalisering met ons onderwijs toch op grote achterstand stonden ten opzichte van de rest van Europa. Dat hebben we nu proberen goed te maken met een grote digisprong, een investering van €500 miljoen. En echt zeggen we, kijk, vanaf het 5e leerjaar moet elk kind in Vlaanderen aan de slag kunnen met een eigen ICT-toestel. Dat kan een laptop zijn, dat kan een Chromebook zijn. Wat dan ook, de scholen mogen die keuze maken, maar hebben ervoor gezorgd dat de scholen ook effectief middelen daarvoor krijgen. Sommigen zeggen, het is nog te weinig, het is uiteindelijk bepaald op grond van ICT-expertenadvies, waarbij dat we zelfs per leerling meer dan €500 geven in secundair onderwijs. Dat zijn serieuze budgetten. Twee, als het gaat natuurlijk over bakstenen, want goed onderwijs, dat wil zeggen ook kwalitatieve onderwijsinfrastructuur. Daarvoor hadden we in de vorige keerperiode €2,5 miljard veil. Daar hebben we nog eens verhoogd met €500 miljoen, namelijk in deze regeerperiode €3 miljard investeren in bakstenen, in kwaliteitsvolle onderwijsinfrastructuur. Weet u wat dan het opmerkelijk is in dit land? He, minister Weitz, Vlaamse regering, we doen een gigantische investering in ICT-middelen, honderden miljoenen. Minister Weitz vraagt aan federaal, ja, is dat niet mogelijk om ICT-investeringen in het onderwijs, om dat te doen aan 6% BTW? Antwoord, nee. Dus Vlaanderen, wij betalen 21% BTW in die federale kas. En wat gebeurt er nu? Ja. Wij zijn rond met onze investeringen. Ja. He, die middelen zijn besteed aan de scholen. Ja. Een paar weken geleden zegt men federaal, ja,
We denken erover na om ICT-investeringen in het onderwijs aan 6% btw te doen. Ja, dat is omdat men in Franstalig België erover nadenkt om ook die oefening die wij in Vlaanderen hebben gedaan, om die ook in Franstalig België te doen. Maar dan denkt men, ja, maar dat gaat niet gaan tegen 21%. Dus wij willen 6% en plots is een mindshift op federaal niveau. En dan zeg ik, dat is misschien toch geen slecht idee. Heren, ik hoor de spreekwoordelijke schoolbel in de verte. Vandaar mijn laatste vraag. Welke oproep zou jij lanceren richting het onderwijs? Wel, ik denk dat nu de moment is gekomen dat we allemaal samen, alle actoren, directies, koepels, vakbonden, dat we moeten gaan voor respect voor die leraar, een sterke leraar, en voor kwaliteitsvol onderwijs. En dus gevechten voor het grondwettelijk of voor het eigen grote gelijk, waar over eindtermen, over minimumdoelen, waar eigenlijk in de maatschappij wel consensus over is, ja, dat we daarmee stoppen. Er is geen enkele leraar die blij is dat hij nu al 3 jaar, zoals het eerste graad, werkt met de nieuwe eindtermen. En nu plots moet horen op de radio van het koepelhoofd, meneer Boeven. Ja, nee, wij vinden dat vanuit de koepel niet meer goed. Wij gaan eigen eindtermen maken. Ja, wie ben je dan voor de gek aan het houden? De leerling is daar niet beter van. De leerkracht wordt daar niet beter van. De maatschappij wordt daar niet beter van. Het eigen grote gelijk, maar dat denk ik dat we op dit moment achter ons moeten laten. De noden zijn te groot om dat soort spelletjes te spelen. Ja, wel, daar straks zei je heel terecht, onderwijs heeft vele vaders en moeders, ook stiefmoeders en schoonmoeders, spijtig genoeg. Behalve als het over problemen gaat, dan is de minister de verantwoordelijke. Ja. Deze minister doet dan met alle graagte toch ook wel een oproep van één. Als het gaat over onderwijskwaliteit, kunnen we ervoor zorgen op grond van de aanbevelingen van de Commissie Beter Onderwijs dat de neuzen in dezelfde richting komen te staan. Terecht. In zaken onderwijskwaliteit. Maar als het gaat over het lerarentekort, ja, op korte termijn, de uitrol van die lerarenbonus, dat is echt een opportuniteit. Kunnen we alsjeblieft ook werk maken van die flexijobs in onderwijs? Dat kader van die administratieve lasten, dat zijn 3 zaken waarover dat we echt samen moeten kunnen werken. En op de lange termijn, ja, ik vind dat we alles moeten kunnen herdenken, dat we moeten kunnen starten van een wit blad. En iets van, ja, het statuut van de leerkracht, de organisatie van ons onderwijs en de fundamentele regels, dat we die ook met een soort commissie der wijzen toch ook onder de loep kunnen nemen en dat we dus zowel op de korte termijn als op de lange termijn werken aan die onderwijskwaliteit en dus ook aan dat leraartekort. Goed, en nu hoor ik de schoolbel echt. Het voordeel van een expertenbabbel is dat je echt in de diepte kan gaan. Het nadeel is dat je natuurlijk eeuwig in de diepte kan gaan. Ik raad dus iedereen aan om deze 2 heren te blijven volgen, ook op de social media. Heren, hartelijk dank voor uw zeer verhelderende uitleg. Dank je wel. Dit was de eerste aflevering van Studio Vlaanderen. Ik dank mijn gasten, maar ik dank vooral ook u om te kijken en te luisteren. En op naar een volgende Studio Vlaanderen.